Wil jullie even voorstellen aan mijn twee nieuwe vrienden? Hallo, het is maandag. Nieuw rond, nieuw kassen. En ik ga knutselen op de opvang. Knutselen en ik ga klussen. En een zwangerschapsupdate doen voor jullie straks. De status van de babykamer. Jola die slaapt hier nog steeds. Echt nog maar een halve week ongeveer. Dan gaan we dit allemaal in elkaar zetten. Dit zijn alle meubels die we hebben gekocht. Nou, ik heb net de randen van de trap helemaal geverfd. En dat is super handig, want ik hoef niks af te plakken. Omdat dit dus nog gestuukt gaat worden, deze muur. Ik hoef alleen dit te doen. En hier komt dan tapijt, net zoals wij hier hebben. Oké, het traphekje gedaan. De hele trap binnenkant. En nog wat van die rare dingen die om buizen heen zitten en zo. En nu ga ik de radiator weer doen en voor de tweede laag. En de radiator de verwarmingsbuizen doen. Oh, yeah. Daar ben ik dan, buikjes update. En ik heb vandaag een pak aan, eindelijk trouwens, want ik ben net klaar met verven. Dit vind ik altijd zo leuk staan bij zwangeren. Dit is een pak van Esprit van noppies.nl en hij is super rekbaar, dus deze kan ik echt nog een tijdje aan. Dat vind ik echt leuk, want ik was echt bang dat hij een beetje stug was en dat ik hem dan niet zo lang aan zou kunnen. Maar hij is echt super rekbaar, dus deze gaat de hele zwangerschap nog wel mee. Maar goed, dit is dus de 30 weken buik. Het blijft toch nog wel een beetje een klein buikje. Echt apart. Dat had ik eigenlijk helemaal niet verwacht. Als je in het begin van de zwangerschap tegen mij zou zeggen dat ik zo'n buikje had met 30 weken, dan had ik niemand geloofd. Maar ja, het is zo dit keer. Even wat dingetjes laten zien die ik had gekocht. En misschien weten jullie nog wel dat ik vorige week niet heel lekker in mijn vel zat. Vanwege dat ik gewoon heel erg graag wil beginnen met de babykamer. Met klussen. Of althans niet met klussen, maar klaar zijn met het klussen. En met de babykamer. Dus om mezelf een goed gevoel te geven ging ik eventjes naar de prenatal. En nog wat andere winkels. Ik heb deze ook opgehaald. Maar die ga ik later nog even laten zien wat er allemaal in zit. Want die wil ik tegelijk doen met de andere boxen. Of in ieder geval met die andere van de ouders van nu. Bij de prenatal had ik ook nog zo'n Nijntje muziekmobiel gekocht. Maar die heb ik besteld. Dus die is er nog niet. Die was nog niet binnen, want die was op. Maar dat is de lichtgrijze. Die vond ik echt super leuk. Wipstoelspeeltjes. Ik heb super leuke wieglakentjes. Boefje. Bij de etels voor de tweede van de helft. Dus ik heb maar vast wat zwitserspulletjes meegenomen. Volgende week met de babykamer gaan we beginnen. Dat ik hem ook een klein beetje vast kan inrichten. Deze dingetjes. Een gehaakte deken. Voor de rest wil ik heel veel voor grijs tinten gaan kiezen. Dus ik heb bij de Zeeman vast allemaal lakentjes gekocht. In grijs. Bij de Zeeman. Van die grappige kaarten. En die kan ik misschien leuk gebruiken een beetje als aankleding. Een paar kleertjes. Ja, omdat ik er toch was, dacht ik, nou ja, even wat basics meenemen. Oh ja, deze broekjes. Die lijken mij ook heel erg handig. Ik weet niet eens meer of ik dit met Jola veel had. Maar ik weet wel nog dat ze altijd haar sokjes uitschopte. Dus dit lijkt me wel heel handig. En wat ik ook nog wilde laten zien is deze tas. Dit is een tas van Kids Room. Dit is een luiertas die ik ga gebruiken ook als werktas en luiertas, want het is super handig dat je dus al je andere dingen ook erbij kan doen. Want wat heb ik er nou ook in zitten? Behalve dan dat er natuurlijk een verschoningsmatje in zit en allerlei vakjes voor je flesjes. Ik laat hem later nog wel een keer voorbij komen als ik het hem echt ga gebruiken. Maar
laptoppaster gewoon in. Hoe chill is dat? Heel fijn. Omdat ik natuurlijk heel vaak overal werk met mijn laptop. Dus. Ik weet niet of jullie het al gemerkt hebben aan mij vandaag, maar ik ben heel erg moe. Ik word gewoon standaard zo'n beetje om 4 uur 's nachts wakker. Ik moet natuurlijk sowieso plassen. En ja, het is gewoon steeds moeilijker om een lekkere draai te vinden in hoe ik lig. Dus ik wil jullie even voorstellen aan mijn twee nieuwe vrienden. En dan wel voor in bed. Dat zijn voedingskussens. Je hebt ze dus blijkbaar in alle soorten en maten. En ik heb ze gewoon van moeder gekregen. Dus ik heb geen idee waar ze van zijn of wat dan ook. Ik weet wel dat je ze in alle vormen kan neerleggen. En het is echt heerlijk. Ik leg deze meestal tussen mijn benen in. Zodat ik niet helemaal doordraai in mijn slaap. Want ik ben namelijk echt een buikslaper. Maar nu gaat dat dus gewoon niet meer. Ja, het lijkt me ook wel een beetje verkeerd om op mijn buik te gaan liggen nu. En dan heb ik ook nog deze. Die gebruik ik nog niet echt. Maar hij lijkt me wel heel lekker. Want dit is dus van gewoon een soort kussen. En dit is meer een soort van die rondjes, weet je wel, die erin zitten. En straks met voeding geven is dit natuurlijk ook super lekker. Zo, hoppa. Maar goed, ik denk dat ik maar gewoon even ga liggen. Vinden jullie trouwens van mijn nieuwe telefoonhoesje? Bart vindt het idioot, maar ik vind het grappig. Gewoon grappig. Nou, dat was weer een highlight van de dag. Dank jullie wel voor het kijken voor vandaag. Tot morgen. Abonneren vind ik superleuk, cool. Dankjewel, dankjewel. Want het is bijna op de 30.000. What? Oeh, wow. Oké, doei. Rock that joint.